We hadden een ierwisseling, gewoon een beheersbare, maar vooral een gezellige ierwisseling. Er werd natuurlijk wel dingen gebeurd binnen, maar mede door de inspanningen van organisaties, comité's die feesten organiseert, is het perfect voor ons. Vorig jaar bijvoorbeeld in Wolvengeeg in zijn nettenfeest en we dit hier Wollingen en daar is het hartstikke goed voor ons. De bronwacht is 70 keer uitdrukt van benammen Lietse brandjes. Er wie in Ljouwert een uitslaande bron aan de Oosterkade. Een bron in Zehusterveen, we hebben een bron in Drielstoon, dan zijn wel leegstaande gebouwen. En hier in Drachten hebben wij een gebouw gewoon van een vereniging wat ik helaas al baand is. In Zehusterveen baande een square al achter een leegstaande wenning. De bron driegen oer te slaan naar orenwennings. Nou, we waren in eerste instantie bang voor de buren. Toen we ter plaatse kwamen, ziet je aardig wat vliegvuur in. En toen hebben de buren ik vregen van dat ze de bijen uit het huis waar hij wonen, die binnen naar familie te gaan. En later die weer thuis kwam, zeg maar. En dan konden ze gewoon weer terug in met zweren. Dan hebben we de bron onder controle. 2 jongens van Tretjen Ier rekken in Hudde Griepswier verwoenen, doet ze een vlinderboom aanstekken wonen die ze vonden hier. Deze beide jongens winnen erbij. Zij roemen alleen een piepje de eren op. Nou, er was iemand die had een vlinderboom. En daar wouden ze een rotje in doen om hem af te laten gaan. Maar toen ze dat rotje dus erin deden, kwam er zo'n vonkje af van het rotje. En toen ontplofte de vlinderboom. En dat ontploft in het hoorn van het jonkie en die rekt het zwier gewoon als in hoorn en als in eeg. Ik zag zijn jas, zag ik dat er stukken af lagen. Hier is een stukje ervan. En een scherf van het projectiel, dat gaat naar zijn vriendje daar, gaat dwars door de kleinheel en rekt de buik. Dus die beide jongens die lezen in het ziekenhuis. In totaal binnen er 34 vuurwerkslachtoffers behandelen in ziekenhuizen naar de dokterswacht. Geweld tegen hulpverleners zou het ongepakt worden, zou we aankondigen. En dat had geholpen. En helaas moesten we er iemand aanhouden die een brandweercommandant met een bierfles bedriegen in de gediek. Die hebben we dus aangehouden. Ja, en natuurlijk ben er weer heel veel politiemensen beledigen. Daar heb ik een heel veel mensen van aanhouden.